Platanen verheugen zich in wijn en licht. En onder hun schaduw schonk de kastelein in smetteloos hemd en weerkaatsend wit ons ontbijt rood in. We waren tot de ontdekking gekomen dat rode wijn van het robuuste soort het beste viel op vroege magen. Het soort wijn dat zich eenmaal geslokt, inwendig weer tot een vaste vrucht leek te vormen. Een sensatie die ongetwijfeld geholpen wordt door het samentrekken van de maag. Een lichte aanzet tot een koliek van de wanden van de geharde ontvangers. Zulke wijn harnaste de drinker. Zijn wrangheid spinde de mond en bood aldus weerstand tegen wat er nog klokken ging, aan drank of woorden. De Platanus acerifolia, gemerkt door het bastaarteken X van de antieke Romeinen, de dulba van de oude Arabieren en onze gewone plataan, de plataan van onachtzaamheid en alledaagsheid, stond in drievoud op het kleine plein. Twee klommen boven onze kruinen met begeerige kronen naar het groeiend licht en de derde bewaakte twee ronde kleine tafels. Begeerte had hun stammen scheef doen groeien, ze helden voorover. In de glazen asbakken op de tafels lagen wat van hun verspreide zaadjes, enkele vruchtjes en katjes die de wind naar de verkeerde dragers gebracht had. Wij waren geen rokers. Wij zijn het nog steeds niet. We hebben ook niks tegen tabak. Rondom ons, ontbijters en platanen, had de ochtend alle frisheid waarmee de mensen op een lentedag als deze de dood tegemoet treden. Dat wil zeggen vol levenslust. De dag had nog steeds iets van de nachtelijke onstuimigheid in zich. Een soort verwaaiing, verwilderdheid. De vermoeidheid die het geraamte geradbraakt heeft na amoureuze ruzies en hysteria.